Ik hou van openheid. Als een Nederlander broekt, dan wil ik dat graag weten. Zo nieuwsgierig ben ik wel. Ik heb het nooit broekt. En alle mensen om je heen, ik heb nooit wat zoend. Ik heb nooit het idee gewoon, maar ik wil openheid. En dit is mijn liefste stukje openheid. Dat ik jank heb van dat het mijn onbeen is en dat ik het net trog hier. En wie dat hier een letter, toen ik er volle meer van wist van doping. En ze hielden mijn onbeen en mij het verhaal van, ja, ik kan net betrapt worden. Dan wie ik wel zo'n mansje was die dat proberen hier. Dat weet ik zeker. Dat wel. Ja, ik voer het best uit mijn sporthelje. En dan moest het Sasjen, begin jaren 80, toen wie dat natuurlijk net zo'n hot item als het nou is. Want die famkes, oké, die staal met de urine die we in voort. Maar ja, dan zou je toch van, ja, dan zit dat een dag of 2 dagen later echt nog in het lichaam. Dan gaan we er toch weer heen. Hè? Dat gebeurt echt net. Het wie net actueel. Nee, dus je denkt net dat het voor het rijtje van die urine iets te krijgen omdat mij doping. Ik weet het net. Er zijn verschillende scenario's mogelijk. Wij kregen, elke 3 weken kregen wij van dokter Pluimers een spuit. Dat wie een vitamine B-complex, Neurobion, ik ken het nou nog precies. Wij kregen ook een griepprik. We kregen waarschijnlijk wel eens vaker een. Maar dat is dan een arts en die jou daar en dan stek net vraag je van, nou, wat zit daar nou precies in? Ja. Hoe ben ik het op nijtinking? Nou ja, dat was toch. Het is de Mustard Sasjen. Wij stopten een heel soort tijd in dat reetrieden in begin jaren 80. En wij werden eigenlijk nooit kampioen bij de sprinters en de dames. En natuurlijk hielden wij wel eens het idee van, misschien dat Boetenlanders oors trainen of wat broek. En nou weten we wel dat de Oost-Duitsers en de Russen, dat die natuurlijk daar altijd mee bezig was. Ik had 1 keer dat voorval gewoon met Pluimers, toen hij zei van ja, broeksto anabolica en zo ja, dan kerst het beter 4 mei doen. Dat is het enige. En via ben wij daar net mee bezig geweest. En ik wil helemaal niet. Op dat moment ik nu dat hij dat zei? Schrok je ervan? Nou, ik wie meer. Ik wie 18 jongetje of 20. Ik stond aan het begin van mijn carrière. En ik wie wel een beetje verrast natuurlijk. Maar ik aan de andere kant vond ik het wel stoer dat ik er uitzag als iemand die anabolica broekt hier. Ja. Wat is jouw indruk? Hebben er retrides in die periode doping broekt? Nou, wist, ik weet inmiddels hoe het bij het fietsen is. En daar wie natuurlijk ook helemaal net mens die wat wist. En er wie er iemand die wat sissers hoer of voer. En op een gegeven moment is dat toch een beetje een beerputje iepengong. Het fietsen en het reetrieden, dat schuurt een beetje zinnelijk rond. Ik heb het nooit meemaken. Het zou mij verbazen. Maar het zou aan de andere kant, als ik dat nam, ja, dan zoek misschien ook wel sissen. Nou ja, ik weet het net. Ik weet het net. Nee. Maar ik probeer een beetje jou weten dat je het net nu weer vinden zoen. Als er in die periode doping broekt is. Nou ja, ik zou het net vreemd vinden. Maar ik zou ook wel weten willen wie het dan broekt. Ja. Want en ben dat concurrenten van mij West. Wie ik de suffert van de jaren 80. Want is hier ook een beetje van, ja, ben ik dan de enige geweest die net broekt? Ik weet het net. En toch openheid, toch duidelijkheid. Hoop ik dat er meer mensen beginnen te praten. En dat we ze kennen van nou, het is al gebaseerd op niks. De reetrieders had ik hier weet van gewoon. Dat zoek ik het mooiste vinden. Want ik vind het natuurlijk nog altijd een geweldige kindersport. En wat binnen weinig verhaal van bekend. Maar als het Wolsa West is, ja, dan wil ik dat ook weten.